3 maanden lang, elke dag, van tiisdag aan tot sneeuwen, een jaloere televisie jouwt onder mensen. Aha, dus het dorp krijgt de stuurtijd. Doet er wat mooi. Jaloere. De eerste 3 dwarpen die mij door het nieuwe Omroep Friesland televisieprogramma Doch het van die dwarp binnen Joer bekend maken. Wat is het eerste dwarp? Het eerste dwarp is Oudehalpeer. Kolm. Oldeboorn. Oudeborn. Een minuten nooit aan vieren, dat is voor 6 minuten. Dan beginnen we de sturen. 3, 2, 1. Let's go. Beste meisken, zitten Jim ook leer. Goedemiddag en welkom bij Doch het Vadin Dwarp. Van Doch het Vadin Dwarp. Met Ies Hoefstra. Een groot fantastisch feest. Had een geweldige uitdaging bij. In hier wordt fantastisch. Ja, dat met jou wordt. Vier geweldig. Is jouw 4? Welkom bij. Sjug hem opkomen, nu is aardredacteur Jan van Friesland. Maar wat er uiteindelijk van een simpel stokje worden is. Laat maar even zien jongens, dat is heel mooi. Ja, dat stokje dat werd uitvoeren in Oudehalpeer. Dat werd terug onder de oren dwarpen. En begon een heel eigen leven te leven in Doch het Vadin Dwarp. Dit is een stokje. Met oontjes. Jullie zijn er. De stok met de kat. Nou, hartstikke mooi dien. Leuk. Dankjewel. Oké, nou hey, hartstikke bedankt. En wij wensen Jim natuurlijk ook een hele grote succes. Heel veel succes, alsjeblieft. Nou, het moment is daar. Ik zou zeggen, hartstikke bedankt. En een heel soort succes in Minuteskeer de komende weken. En doe hier het stokje in een Minuteskeer, maar wat water er daarvan maken? Ja, dat klappen ik nog wel een stukken, nee? Wat heb je bij hem? Dat is een bas met een knuppel. 2 blauwe mansjes die in het hoenengat gooit. Ja. Die gooien er erin. Ze zijn in de linkerhoeken beginnen te graven. En we hopen op mooi waar. Daar gaan we vanuit. Wij zitten in volgende week en we genieten vast van Jim. Hartstikke protte succes. Wij moesten de stok uitdragen om Frieske Pjellen. Wij gaan trommeten zeggen. En toen zei Siets eigenlijk van ja, maar Frieske Pjellen, jongen, dat is in het dorp. Nou, daar worden we het altijd moeilijk uit doen. Dus hebben we een veer inzet. Want ja, dat symboliseert het. Dus flexibiliteit ook wel weer. Wij hadden er een gitaar van maken, want als je Frieske Pjellen googelt, staan wij onder andere bekend op het Cross Guitars Festival. Een geweldige creativiteit, onze stokje. En ik denk dat deze stok weer waarom had naar Oudehalpeer. Nou, dat vind ik eigenlijk. Die gaat weer om naar Oudehalpeer. Ik kon er eventjes bij staan. Even een beetje ertussen getrokken. Nou, Anita. De Harstenberg. Het is ongelooflijk. In het café heb ik gezegd, ik hoop dat we hem weer terugzien. En nou, ik heb er geen woorden voor. Het is geweldig. Alle dorpen ontzettend bedankt. Hij krijgt een prominente plaats in ons dorp. En als jullie eens in Oudehalparen komen, jullie kunnen de stok zien hangen in de kiosk bij de camping. Allemaal hartelijk bedankt. De stok van Oudehalpeer. Moet je iets creatiefs geweldig betekenen kunnen. Anita, extra kaarten. Dankjewel. Je wordt weer bij een griep om te zien hoe het met de gastvrijheid van griep stelt is. We zullen zien als we ergens een kop koffie, een stukje ballen of een pilsje krijgen kennen. En dan vieren er nog de filmpjes. Alle dwarpen maken alle dagen zelfs een filmpje. Goedemorgen. Wij zijn van Dynamiek in Griep en wij komen te zien hoe gastvrij het Griep is. Wij vragen dus af wij bij jou een kop koffie kunnen komen drinken. Nou ja, kom dan maar in, zou ik zeggen. Wij zijn wel aardig gastvrij. Dank u. Wat een breed wie je kies. Wie dat het is, breed en breed. Boete. Wat een prachtig mooi huis. Ja, heel mooi huis, ja. Jo ben je hier, hoe lang ben je hier? Wij zijn hier haast zo'n hier. Zegt het ook nog? Ja, oké. Dit smaakt het wel, hè? Smaakt het, hè? Ja, dit smaakt het best. Nou, wij gaan verder. Hartstikke bedankt. Jo bent hartstikke gastvrij. Graag. En waar ben je ons in? Hoe gastvrij is Griep? Dat zullen we uitziekje nou we de dag binnen. Goedemorgen SFV-man. Goedemorgen. Wij vragen dus al hoe gastvrij het Griep is. Heel gastvrij. Wij wonen wel een drapje. Nou, dat mag kennen. Ja, lekker. Nou, hartstikke je had bedankt. gewoon met vrijdag, dat wordt niks. Kan wie weer even verder? Kan jij maar even Ja, nou, dank u wel. Nou jongens, hartstikke mooi. Ja, het beste maar Ja, hè? de groet, nee. Jo. Hoe gastvrij is Griep? Dat zullen we uitziekje nou we de dag binnen.
Wij zijn van Dynamiek in Grijp. Wij Ja. zijn aan het kijken hoe gastvrij Gariep is. Ja. En wij vroegen ons af of we hier een stukje brood konden eten. Is wel prima, maar ik ben met opruiming bezig. Ah, dat maakt niet uit. Dat maakt niet uit. We gaan gewoon. Dus. Je was aan het opruimen, hè? Ja. Moet je nog stofzuigen? Ja. Dan moet je niet groot rood maken. Volgens mij er nog niet in thuis. Als ze bij me thuis, als ze er net eten. Eten dan! Nou. Ja. Dat is net gastvrij. Hoe gastvrij is Gariep? Hoe gastvrij is Gariep? Hoe gastvrij is Gariep? Het is dus mij vallen. We gaan een pilsje gaan, we gaan een stuk koeken gaan, we gaan een PSI gaan, we gaan een kop koffie gaan. Helemaal top. Gariep, dank u wel. En in Frieske Pjallen maken ze zelfs een echte crimi. Een serie van 4 afleveringen. Spannende televisie. Wat is dit? Pas goed op Barbie. Ik ga je gaan snijden daarop. Ze maar dwong is gewoon. Dan laat je een baby, maar een briefje. Ze jet Barbie en ze maakt echt nog eens gewoon. Nee hoor. Nou, dan gaan wij een Babylonische spraakverwarring. Hoi, Dine. Wat doe je? Mensjes. Is je zo'n Barbie op school, ben je? Nee. Politie, politie! Het is net best, Barbie is zo. Shot ze eruit, Tine. Heb je ook een foto van haar? Nee, ik hier ze nog maar krijg. Nou, dan moet je maar even mij, dan maak maar even een compositiefoto maatje. Een competitiefoto? Ik lees het haast wel even uit. Een competitiefoto? Nee, een compositiefoto. Nou, ik zal het bezieken. Maar hier, heel mooi heen. Dus blond hier, blauwe even, een krees, Frieske pjelsterkopje. Is het slagers, ja? Nou, je moet hem maar even zien. Oh, mijn lieve Barbie. Wat haast dat, Tine? Dit is Barbie. Had je hem had ik jongen? Nee, die haak net zo. Hoi, ik ben er net in, hè? Er waren soepers. Hoe is mijn Barbie? Ja, ik weet net zo. Ik denk dat ze best wel, denk ik. Ik weet het niet. Alles voor €1. Kom maar hier, jongens. Oh, Barbie. Oh, nee, wat is dat ben. Oh, wat ben ik lief. Hier van een nou van. Ik ga haar van. Dan was er maar goed oppassen. Ik zal het goed oppassen. Tine, wat is het nou? Barbie, wat ben ik blij dat dit een droom weer. En dan maar hoop je dat het in Kolm echt een dream weer. Of misschien wel een nachtmerrie. Maar ze rukken uit, de brandwacht, en wat gebeurt er? Dieren in nood bij de Milieustraat aan de trekweg van de gemeente Komen.
jongens, kom je! Jana, kom! Ik kort er weer. Kom op, help me jongens! Sterk, ik kort er weer. Pak hem mee. De ladder is te kort. Oké, kom maar naar beneden. Een straaltje water er tegenaan. Die Sventer wil Hey jongens, pak die mooie ketting samen even. Zet die auto even. Toch maar goed hè, dat een jongen levens had. Dan ben ik blij dat ik hem mijn leven weer om had. Want zouden wij het dorp kennen, zouden we het beleven, zouden we het filmen als je dan. Het is maar een heel iets dorpje. Nou, dan willen we graag heel veel dingen mijl gaan er doen. En dit weer nog krijgt een gelegenheid om wij gewoon mijl gaan er een evenement op touw zetten. Nou, dat Omroep Friesland die gaan ons bieden. Weer prachtig mooi. En ja, we hebben heel veel plezier in. Ja, geweldig, geweldig. Je bent van jongen tot 12 bent bezig, nachts. Maar ja, dat is meer dan wurg geweest. Je merkt geen spijt van dat je me weer op jong gaat. Nee, helemaal niet. Nee, de meesten vonden het hartstikke mooi om te zien. En wij vonden het geweldig om te maken. En toen die weekend wie toen ik uitkeken voor je, hoe lang heeft het te worden? Ja, wel een beetje. Toch wel van zo van ja, en nou. Iedereen moest weer gewoon aan het werk. Ja, dat is toch wel leuk. Het leukste om te doen is natuurlijk iets aan de camera doen. Dat vond ik geweldig leuk, maar wat persoonlijk voor mij het leukste weer wie op een hinderkar zetten. Ik hou helemaal niet van hinders, ik ben zelf een beetje bang van. En dan kom ze op mijn hinderkar ben en dan ben je in het hinderk naar de steiger in. Ja, dat hier op de vrees, hè? De vrees gaat het krek goed. De vrees gaat het krek goed, maar ik heb gewoon weer over rechts staan. ik ben blij dat de uitzending horen weer. Ja, meesten in Droegeham, wie ben er wij? Alweer de 4e dag van Dogert van in Dwarp in Droegeham. Ja, het gaat even raar, maar ik had een vader man naast me, Albert Minkema. En die redt een poelbeestje ook wel. Ja, dat had je met beesten, je had ze net in de hand. Kan gebeuren. Ja, kan gebeuren. De beesten. Als je daarmee werkt, dan weet je dat het misgaan kan. Oh, de skiep in alle halperen, de verkeerde kant op. En dan weer het hoentje in kolm. 14 keer weer er maar het beestje repeteert. 14 keer iet er keurig de wasten op die uit de koer kwamen. Maar na 14 keer wil je, en al ben je maar een hoen, wil eens wat oorzieten ha. En dus, in de uitsturing, zei het hoentje. Jongens, wat gebeurt er nou? Dank u wel. Je verknallen die hele act van het vanken. Samen een hoen, hier op het toneel. Jongen, weet er een baas bij? Maar gelukkig, wie er echt bisten in de uitsturing, die het wel dienen wat wij ervan verwachten. Die kwamen we zien in Holvert. Wij hebben een hele bijzondere mensen in ons dorp te winnen, maar wel heel bijzonder beroep. Het is Edwin Douwme en Martine Dietz. Ze al vaker van de televisie west. Zij hebben namelijk maar een hoen naar Japan west om de reddingswerkzaamheden te verrichten. Nou, daar ben deze hoen echt hartstikke goed in. Martine, hoe bist u er daar om dit beroep te beginnen? Nou, het is altijd mijn droom geweest om dit te doen. Dus al jarenlang droom ik ervan om met mijn honden in het buitenland iets te kunnen betekenen. Maar jullie zijn naar Japan geweest, ik ga even over het Nederlands, dat is voor jullie makkelijker. Waren jullie niet bang voor de straling toen jullie in Japan waren? Nee, we waren er niet bang voor. We hadden medicijnen mee om ons daartegen te beschermen. En we waren er een grote afstand vandaan om daar lekker ons werk te kunnen doen. Okay. Heeft Martine jou nou helemaal meegenomen in die droom van haar? Want jij bent er dus schijnbaar dus ook mee besmet geraakt. Ja, dat is niet aan te ontkomen natuurlijk. Dus ik zit inderdaad helemaal in het kielzog van Martine. En dat is ook niks verkeerds mee. Want we zitten, wat dat betreft zijn we beide zo bevlogen met dit werk. Nou, we waren echt wel heel erg onder de indruk van wat jullie hebben gedaan met de honden. Maar hoeveel lichamen hebben... Ja, het klinkt heel raar. Maar hoeveel lichamen hebben jullie ongeveer kunnen traceren met de honden? We hebben, nadat we terugkwamen uit Japan, hebben we vanuit Japan te horen gekregen dat er uiteindelijk om en nabij de 80 mensen zijn geborgen. Zo, dat heeft wel best wel heel veel indruk op jullie gemaakt, lijkt mij. Ja, het is heel indrukwekkend geweest. En moeten jullie heel veel trainen met de honden voor deze werkzaamheden?
Nou, we zijn toch wel wekelijks een 3-4-tal dagen bezig. Hè. We hebben ons gewoon werk, maar naast het werk is er eigenlijk maar één ding en dat is trainen met de honden. Dus eigenlijk zo'n beetje dagelijks. En doen jullie dat hier in de buurt, die trainingen? Nee, we maken veel gebruik van puinlocaties, slopers die gebouwen naar beneden halen. En dat is eigenlijk in het hele land. We zijn nu toevallig de komende weken heel veel in Leeuwarden bezig. Oké. Hey, en als hier nou iets begraven zou liggen bijvoorbeeld, zouden de honden dat kunnen vinden? Als er iemand begraven ligt, wel ja. Nou, mogen de honden eens los? Kunnen we eens kijken of ze iets kunnen vinden? Jawel, dat kan wel. Nou. Oh. Waar ben je? Waar ben je? Ik ben Bonifatius. Ja. De apostel van de Duitsers. Dat kun je alle jawel zeggen. Maar had je ook een legitimatie? Ja, hij had een little kistje. Maar strangely genoeg, ik ben hem kwijt. Nou, dat is echt wel wat. Ja. Yeah, that's my kistje, man. That's my kistje. Wow. So, yeah. That is my kistje. That is my peperrassen. Ja, je bent een Bonifatius. Ik ben Bonifatius. Nou. Dus, ja. Het is wel weer. Het is weer. Bonifatius is bij Holdert on Walkom. En net in Dokkum. Dokkum? Dokkum? Ja. Is dat een of andere bitter kruid of zo? Ja, ze kwamen uit de vreemdste hoeken en gaten waaien, de gasten in Dogget van in het Warp. Uit de Groen of uit de Kisten, hier in Wietmarsum. Ieder een pomp steen. Oh, heerlijk. Heerlijk. Het is in die het weer. Maar menno's wetter rinnen jou dadelijks volle better. En die houden net van Frali. Wie zou de laatste dag hier uit die kisten komen? Het laatste vak vindt altijd te strak. En als je als sportige pijler doet, dan groei je allemaal goed dicht. Waar ben ik nou weer? Verrek, pas oude stamkroeg. Ja, dat is Café de Roskam. Jo ben hier in het Massum, maar misschien kun je je misschien even voorstellen. Ik moet mij voorstellen. Ik ben Meunier, officier in de orde van Oranje Nassau. In de orde van de Nederlandse Leeuw. Rabarger van Woensradier. Ja, maar het is nou 2011 en het is lang geen woensdagdeel meer. Ja, misschien binnen een paar ambtenaren die het leeuwen, maar het is net meer zo. En als niet ja, ken je net meer, meneer, wat weet ik al uit, Melier? Meunier. Oh. Ja, 2011 zeg je. Het laatste wat ik me herinner is 1954. Toen woonde, J. van den Berg, de Elfstedentocht. Ja, maar we hebben het toen J. van den Berg, we hebben toen jou. Waar ben je? Vertel eens wat doe je zelf, meneer Melier. Meunier. Ik ben oprichter van de eerste voetbalclub in Nederland. De Koninklijke HFC te Haarlem. En ook oprichter van de KNVB, maar dat was pas in 1889. Maar jou hadden wat met voetbal in ieder geval. Ja, zeker. Maar ook met schaatsen, hockey, bandy, cricket. Hè? Nou, en schaatsen en wellicht ook de hele mooie Friese sport, kaatsen. Ja, wij wennen hier aan de Alverstedentocht en jou heb ik met maar de Alverstedentocht die is dat zo? Meneer Melier? Jawel, Meunier is de naam, man. Ja, in 1891 heb ik die tocht voor het eerst gereden, toptijd. Vervolgens heb ik in 1909 gezegd dat daar een wedstrijd uitgeschreven werd. De medaille, die heb ik ook nog ontworpen. Ja. En wordt dat kruis voor mij nog steeds gebruikt? Ja, we broeken jouw kruis nog volop. Hartstikke mooi. Maar aangezien men mij het hier toch eigenlijk niet meer kent, lijkt het me toch wel prettig om weer terug te gaan
naar een plek waar de meeste mensen mij toch kennen. Ja. Nou, adieu. En daar verdwijnt Piemelier, Mulier weer in de kisten. Ja, kom je toch automatisch bij een begrafenisvereniging uit. Wij steren je Joert mooi in het lacht. Waar hier dat van uw begrafenisvereniging ooit tocht. Een bloeiende club met meer dan 500 leden. Daar mij jou dan ik wel eens voor in het lucht treden. De laatste eer bestaat al meer dan 50 jaar. Op onze ledenvergaderingen hebben wij dan ik een soort vertier. Compleet verzorgen met gratis koffie, borrel en kroket. Geen kascontrole die er ooit op let. Ik ben destijds in het bestuur toetreden als vertegenwoordiger van onze stellingwerfse leden. Ik kan hem ook wel bij deze beloven dat ook hem net iets te plak komt op onze kerkhoven. Uw dragers binnen betrouwbare, degelijke mannen, met sterke beligen en knoestige honnen. Van knoffelerij is dan ik geen sprake. Nog nooit had hij men zijn plicht verzaken. Klachten, die willen wij liever net jaren. Dat zou jouw uitvaart maar bejaren. Bij uw boden binnen jou in vertrouwde hand. De familie Boersma heeft een goed begrafenis verstaan. Dus, mensen, meld je hem aan bij deze, want onder het groene gers van Bantegeer, daar willen jou lezen. En ik deze aflevering van het mooiste uit Dogget van Dien beëindigen we met live muziek. Want er wie een protte mooie live muziek te zien in de programma's. Na een week ben we er weer met deel 3 van dit programma. Graag gedaan. Good vibration, bop bop. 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 Good bop bop, bop bop, Dette år, det huset tropje om het grise godsgebouw. Stine sak, je zwaaien sissen, Astrid echt dien lippen aan. Dette broesje klokken klinken, mijn haar stemmen jip en vol. Leidt het waken van mijn herten, dat ik hier het resten wil. Over te toe, skogest weer de gilden hoer. Trouwe wachten van de klei, nee best uit mijn teerse mij. Zwart je kier, de brood en koer, het lukt niet die over te toe. Neem even een plak. Geen even zitten. Want het is natuurlijk zo. Wij hebben natuurlijk een groot probleem met de heer Marco Marie en zijn vrouw.